dat liggen? Ze heeft het net gezegd. Waar moet het liggen, Janne? Onder de roze tulpen. Onder de roze tulpen. Ja. Ja. En wat ligt er onder het witte madeliefje? Dat kunnen Kijk eens goed. de rode tulpen. Zijn het tulpen? Wat zijn het? Ik denk mangrozen. Het zijn rozen. Onder het witte madeliefje liggen de rode rozen. Laura? De rode rozen, veel. Heel veel rode rozen. Goed zo, het ziet er al heel goed uit. En wat? Wat nu? En naast die rode rozen, daar liggen veel mandaliefjes. Heb je het gehoord, Laura? Naast de rode rozen liggen veel madeliefjes. Naast de rode rozen, goed zo. En dan? Boven de mandaliefjes een witte roos. Boven de madeliefjes ligt een witte roos. Boven de mandaliefjes een witte roos. Goed zo.